Maandag 1 januari, goeie avond. Heel hartelijk welkom op deze eerste dag van 2024. Namens iedereen hier bij Omroep Zeeland wensen we u een heel mooi, gelukkig en vooral ook gezond nieuw jaar toe. En we beginnen op deze eerste dag van het jaar natuurlijk met het nieuws in Zeeland. Hoor je dat? Bijna volledige stilte in Hoofdplaat gisteravond. Het dorp had een uur stilte ingelast, zodat hondeneigenaren hun hond in alle rust konden uitlaten. Dat daar toch wel gehoor aan gegeven wordt, blijkt dus uit het feit dat het nu al een paar minuten stil is. Met z'n allen gaat u een rondje doen met de honden? Dat ga ik proberen om een rondje te doen met de honden. Dat lijkt me wel leuk, ook voor zijn socialisatie. Dat ze toch even nog lekker kunnen lopen. Het blijft rustig, hè, zoals het er nu naar uitziet. Zoals het er... Hij is wel heel enthousiast, geloof ik. Ja, zoals het er nu naar uitziet, heb ik het idee dat het vrij rustig blijft. Na dat uurtje rust kon het knallen en feesten beginnen. Onder andere in Westkapelle, waar oud en nieuw goed gevierd werd in een feesttent voor en door jongeren. En dat was vooral heel gezellig. Hier is het altijd gezellig. In Westkapelle altijd. Hoor je nog? Gezellig. Gezellige sfeer. Veel mensen die je kent? Ja, iedereen eigenlijk. Iedereen. Ook in Arnhemuiden was het feest. Op een paar kleine brandjes na bleef het rustig en daar was het ook zeer gezellig. Is zeker gezellig, altijd hè. Ja, de brandweer moest er wel op te pas komen, hè? Dat maakt toch niet uit. Het maakt alleen maar gezelliger joh. Vuurtje erbij, is toch heerlijk? Beetje gezellig? Ja, zeker. Rustig en gezellig. Hoeveel geld heeft u afgestoken, denkt u? Nou, ik durf het niet te zeggen, maar bijna €1000 denk ik. Happy New Year! Happy New Year! Volgens politie, gemeente en justitie is de jaarwisseling rustig verlopen. Er waren in heel de provincie incidenten, maar nergens waren ze echt groot. Alleen in Krabbendijken moest de politie optreden. Daar hebben we op een gegeven moment gezegd dat vreugdevuur moet nu uitgemaakt worden door de brandweer. En daar hebben we opgetreden met platte pet. En uiteindelijk heeft de brandweer het vuur kunnen blussen en is iedereen weer naar huis gegaan. De rustige jaarwisseling komt mede door het organiseren van feesten, zegt burgemeester Harald Bergman. Zoals in Westkapelle en Arnhemuiden, waar het de afgelopen jaren nogal eens uit de hand liep. Op het moment dat een feest voor jongeren wordt georganiseerd door de jongeren zelf en mede samenspraak met hun ouders en een organisatie, dat het uiteindelijk wel kan en bijdraagt aan de rust op straat en in de buurt. En ik denk dat dat ook wel heeft bijgedragen dat we kunnen zeggen, daar was het echt rustig. Ook spelen wijkagenten een belangrijke rol. Zij zijn in de steden en dorpen al maanden bezig met oud en nieuw. Wijkagenten die nemen daar het voortouw in, die maken afspraken met gemeenten, met andere partners, met de jongeren in de buurt, met de ouders. Nou, daar wordt heel veel in geïnvesteerd. Dat begint eigenlijk al zo rond de zomer. En dan loopt het door totdat jaarwisseling er is. Dat heeft dit jaar zijn vruchten afgeworpen. 2 mensen zijn aangehouden, de een voor het dragen van een mes, de ander voor het beledigen van een agent. Start van nieuw jaar, dat is het. Een record aantal mensen stond vanmiddag bij camping De Paardenkreek in Kortgene klaar voor de nieuwjaarsduik om het nieuwe jaar in te luiden. U heeft er zin in? Helemaal. Maar het is wel, ik weet niet of ik het straks nog leuk vind. Want het is koud. Waarom doen jullie dit met z'n drieën? Ja, voor de gezelligheid. Ja. Is het gezellig om met z'n drieën in dat koude water te zitten? Dat is nu nog de vraag. Dat gaan we zo zien. En daar gingen ze, ruim 100 oranje mutsen het ijskoude water in. Ja, lekker fris. Wat heeft u in de hand? Een kinderdrankje, ik denk schrobbelaartje of zo. En dat helpt? Nee, het blijft koud. Heel koud. Heel koud. Waarom deed je mee dan? Oh ja, gedwongen door de vrouw en kinderen. Oh, dat is de eerste keer dat we dat doen. One of a lifetime. Ik ben een slipper verloren. Dus moet je er weer in, of niet? Nee, dat ga ik niet doen. Het valt niet tegen. Nee, het valt echt mee, want weet je wat gek, het is een beetje de angst die er omheen hangt, maar de rest is allemaal, het is goed weer, komt allemaal goed. Goed weer dus, al bleef het voor sommigen gewoon... Fijn, ja, we kunnen in ieder geval weer voort. Het ADRZ is er trots op. Het ziekenhuis in Goes heeft 2 traumakamers op de spoedeisende hulp vernieuwd.
Een traumakamer is de eerste plek waar mensen met ernstig letsel binnenkomen in het ziekenhuis, vanuit de ambulance. Kosten voor beide kamers €700.000. Deze ruimte is ondertussen weer 12 jaar oud en dan gaan elektrische apparatuur wordt afgeschreven op een gegeven moment. Is technisch ook niet meer, wordt niet meer ondersteund door de fabrikanten. Dus dan wordt het tijd om te gaan vervangen. En dat zijn grote investeringen. Nieuw is ook een speciaal digitaal bord. Dat is een digitaal whiteboard eigenlijk. Dan kunnen we ten eerste daar de foto's die van een patiënt gemaakt zijn. Die dus gewoon hier met de apparatuur gemaakt worden, die kunnen we direct tonen. De dokter die staat bij de patiënt, kan de foto's snel beoordelen. Dat is ten eerste. We kunnen labuitslagen, dus laboratoriumuitslagen kunnen we ook op het scherm ernaast zetten. En we kunnen aantekeningen maken met een stift die gewoon ook als document bewaard blijven. Ik kan me voorstellen dat dat ook weer tijd scheelt ten opzichte van hoe het misschien voorheen was. Het is in ieder geval allemaal op één scherm dat je alles bij elkaar hebt. Ja. Dus het is makkelijker te beoordelen. Het ADRZ heeft een regionale functie voor zware, spoedeisende hulp. Door de nieuwe kamers hoopt en verwacht het ziekenhuis er zeker weer 10 jaar tegenaan te kunnen. Een flinke wind bij de jaarwisseling met vlagen van 60 tot 70 km per uur. En het vuurwerk had er moeite mee, maar stormen deden nu ook weer niet. En toen kwamen we vandaag in de realiteit terecht met eerst wat regen en gaandeweg de ochtend ook een paar opklaringen. En voor de nieuwjaarsduiken was het redelijk met meest droog weer en de watertemperatuur rond de graad of 8. Dit was bij Wemeldingen. Toch is dit maar een korte opleving, want er komt regen aan en het gaat vannacht nog wel een tijdje door. Maar onder de ochtend is het front al voorbij. Minimumtemperatuur van 7 tot 9 graden, maar als de regen voorbij is het 10 tot 12 graden. Het is morgenochtend ook een aantal uren overwegend droog met wat zon, maar het raakt snel weer bewolkt en later in de ochtend en morgenmiddag is er weer een lange periode met regen. Tot morgenavond kan er in totaal zo'n 15 mm aan neerslag vallen. Er staat een vrij krachtige tot harde zuidwestenwind morgen. In de regen gaat de temperatuur trouwens iets omlaag. En woensdag en donderdag is het voor de zoveelste keer wisselvallig met een flinke zuidwestenwind. Vanaf vrijdag wordt het allemaal wat droger met ook minder wind. En tot zover het nieuws van maandag 1 januari. Later vanavond sluiten we onze Zeeuwse documentaireweek af met De Ideale Wijk van Jacomien Kodde. Deze documentaire toont de volharding van een groep mensen om met elkaar een ecologische woonwijk neer te zetten in een perenboomgaard in Seroskerke. Heel veel plezier bij het kijken en ik wens u nog een fijne avond.